Nou, hier zijn we dan op Medstraight. En ik zou bijna zeggen oepsie, want ik dacht eigenlijk dat hier de Best of Boats uitreiking zou zijn, maar die is dus nog niet. Want die is eind november in Berlijn. Gisteravond zijn de Boatbuilder Awards uitgereikt. Onze merken tussen aanhalingstekens hebben daar geen award gewonnen, maar er is wel een nominatie speciale vermelding voor Axopar vanwege hun samenwerking met Brabus. En ik zou dus willen zeggen, stay tuned, eind november, uitreiking Best of Boats Awards. Tot dan!